Hallo allemaal, goedemiddag. Ik sta hier in Jesselt, midden in een appelplantage. En we zijn vandaag appeltjes aan het plukken. Omdat deze er allemaal af moeten en die worden dus tot sap en cider verwerkt. Gewoon als vriendendienst zijn we met z'n allen aan het helpen. En ja, superleuk. Maar ik zal eventjes laten zien hoe het hier eruit ziet, want het is echt een mooi plekje. Aangezien we toch in de buurt waren van de kust, zijn we gelijk eventjes het bos ingedoken en de kustlijn gaan bekijken. Met de drone en de camera. En het was zoals altijd weer super mooi daar. Kan ook een otter zijn, hè? Ik zal even wat hier laten. De drone. Meteen bij het paal hiernaast. Dat was dus nog gisteren. Ik ga jullie meenemen naar een klein stukje van de oostkust van Zweden. In Småland, uiteraard. Oh, ik moet eventjes door de bosjes heen. Ik loop nu in het bos ter hoogte van Vigeholm Misterhult. En dat is aan de kant van de kust. Ja, het is hier prachtig met zoveel water en walhalla voor alle vogels. Richard die loopt ergens voor me, die heeft me achtergelaten. Dus wie weet vind je deze beelden nooit meer terug. Oké. En ik loop hier dus met een camera om mijn nek. Omdat ik wil kijken of ik die mooie zwanen daar op de foto kan gaan krijgen. Ik weet dat er een hele hoop mensen juist naar de westkust gaan van Zweden. En dat dat hoog aangeschreven staat voor toeristen. Maar het gebied hier is echt super mooi. Ik ga hem even omdraaien. En kijken. We zijn op een klein bruggetje gelopen. En nu zijn we op een heel klein eilandje terechtgekomen. Maar er is nog een bruggetje. Kan ik me herinneren van een vorige keer. Ik weet alleen even niet meer waar die is. Of was dat hier? Kan best dat dat hier was. Nee, ik denk het niet. Ik weet het niet. Oh jawel, het is wel hier. Zo. Laat mijn jurk los. Ik heb altijd ruzie met rozenstruiken. Nou, zie je wel hier. Laat me maar gewoon los. Doe je ook niks? Oh ja, pakt hij me hier weer. En daar heeft hij me nog. Zo. Stoute rozenstruik. Kijk. Jeetje.
doen. Ik sta er ook nog op. Dat vind je leuk, hè? Hey allemaal, leuk dat jullie er weer zijn. En ik neem jullie op dit moment even mee naar de moestuin, alweer. Omdat ik het de vorige keer namelijk over had, dat ik mijn boerenkooltocht maar ging oogsten. Want ik was bang dat de herten het anders kwamen opeten. Nou, en dat was dus heel erg gegrond. Er ligt zelfs hertenpoep in mijn moestuin. Maar ja, daar had ik al rekening mee gehouden. Maar ik denk, ik ga het jullie toch even laten zien. Ik ga nu ook de artichokken bloemen oogsten. En dit om dus de zaadjes daarvan te bewaren. Zodat ik ze volgend jaar weer kan planten. Want ze gaven wel hele mooie bloemen. Dus daar wil ik eigenlijk nog wel meer van hebben. Staat hier bal in het water? Ja. Want je bent hier best wel een tijdje al. Hier, ja, weet je, ik was op een gegeven moment, het was 2:45 of zo. Ik denk, nou, ik loop nog even een paar hols verderop. Toen ben ik 10, 11, 12 gaan lopen. Oh, je bent aan het filmen. 10, 11, 12 ben ik aan het gaan wandelen. En toen was ik op 13 en toen stond er een groep van jongens van 3 jongens voor me. En er ging net een groep van 4 gingen weg. Dus dat duurt nog wel eventjes. Ik denk, nou, ik draai om, ik ga dit even doen. Dus ik denk, maak het even schoon en ik wou net een appje gaan sturen. De herten liepen weer in de tuin. Op het eerste beeld zie je er eentje vlak voor de kas voorbij lopen. Nu zie je een schim voorbij lopen. En op dit stukje zie je een hert lopen op de weg. Moet je even naar achter kijken nu. En dan loopt hij een stukje de weg op en dan gaat hij weer terug. Het is helaas erg donker, maar meer dan dit kon ik er niet van maken. Goedemorgen. Ik denk, ik loop even een klein rondje door de tuin heen. Gisteravond stonden de herten weer flink van mijn moestuin te snoepen. Ik heb nog geprobeerd hem eventjes uit het raam te filmen. En ik kon ze voornamelijk horen en niet echt goed zien.
Maar het is alweer donderdag en ik ga vandaag de video voor jullie editen. Ik heb wel het een en ander gefilmd, maar nog helemaal niks op de computer gedaan. Voornamelijk bezig geweest met allemaal dingen die ik allemaal niet gefilmd heb. Soms heb je wel eens van die dagen, dan kom ik daar gewoon niet aan toe aan het filmen. Je hoort nou wat auto's en dat zijn mensen die naar hun werk gaan en de kinderen naar school gaan brengen. En bij de buren zijn ze nog steeds bezig met het dak. Nou, het is gelukkig allemaal goed gegaan. Het zijn echt de professionals, dus ze hebben ervoor gezorgd dat niet alles nat is geworden binnen. Ja, kijk. Nou, hier. We hebben samen op de film. Zo ziet de boerenkool er op dit moment uit. Nou, dan wordt het in ieder geval wel opgegeten. Ik had het ook op de compost kunnen gooien. Ik zie trouwens ook dat ze aan mijn spruiten zitten. En niet de spruitjes zelf die ze opeten, maar ze zitten de planten op te eten. Nou, kijk. Dat vinden ze niet zo leuke plantjes. Wat ik nog zou kunnen doen, bedenk ik me nu, is toch nog even een net hier overheen te gooien. Ik weet niet of dat wat gaat uithalen, maar dan... Ik denk namelijk dat als zij de bovenkant van de spruiten helemaal uiteten, dan dan stopt die volgens mij ook met groeien. Dus, en dan kan ik ook geen spruitjes meer oogsten. Dat is wel jammer eigenlijk. Nou, en hier in de kas, daar doet alles nog. Alhoewel het echt wel een stuk kouder begint te worden. Oh, kijk hier. Oh nee, deze was al dood. Die was al dood. En die bloemspinazie, die geeft wel bloemetjes, maar ik zie toch aan het blad dat hij wel achteruit aan het gaan is. Ja, en hier moet ik gewoon nog het een en ander doen. Ik merk dat ik dit nog een beetje aan het uitstellen ben. Is het enige stukje moestuin wat ik straks nog over heb. En de rest, dat staat er eigenlijk al goed bij. De zonnebloemen mogen er eigenlijk wel een dag uit. Maar die laat ik nog zo lang mogelijk staan. Want ze zitten nu steeds helemaal vol met vogeltjes. Dus dat vind ik eigenlijk ook wel weer heel erg leuk. En de vogels beginnen ons alweer op te zoeken. Voornamelijk dus nu in de moestuin, omdat ze de zonnebloemen aan het opeten zijn. En ze zitten hier al in de appelboom alweer, waar ik nu onderdoor loop. Dus dat vind ik ook wel weer leuk. Dus dan hebben we straks weer een tuin vol vogeltjes. Nou, ik ga even naar binnen. Ik ga koffie maken en deze video in ieder geval editen. En ik heb heel weinig gefilmd van de sjaal die ik aan het maken ben. Ik moet zeggen, het is niet helemaal gegaan zoals ik het had gepland. Ik had namelijk een patroon gekozen en toen dacht ik van, oh, dat is wel leuk als ik daar een ander stukje in doe. En heb ik daarna helemaal niet meer op gelet. En toen bleek dus dat ik verminderd heb op dat stuk. Dus mijn sjaal liep in één keer zo mooi recht en dan een boogje en dan ging die weer rechtdoor. En daar baalde ik wel van, maar ik wilde hem ook niet helemaal weer uithalen. Omdat de wol die ik heb, die kleeft nogal gauw aan elkaar vast. Dus dan wordt dat een drama. En ik was al zover. En toen had ik zoiets van, oké, ik denk dat ik er maar beter een capuchon op kan maken. Want eigenlijk was dat in eerste instantie mijn bedoeling. Om een soort hoodie te maken. Hooded capuchon, hoe zeg je dat? Om een sjaal te maken met een hoodie en een colletje erin. Nou, dat is het uiteindelijk geworden. Maar ik zal het straks eens nog eventjes laten zien aan jullie. Nou, tot straks.
Nou, dit is hem dus. Ik weet niet of je hem heel goed kan zien, zo. Hier zit dus een hele lekkere kool in. Dus je moet hier wel eventjes eerst met je hoofd doorheen. En ik ben nou nog bezig met dit langer te maken. Dus daar zit dan een punt van op mijn rug. En achter me, ik weet niet of je dat kan zien, maar daar zitten inmiddels de koolmeesjes zo in de zonnebloemen. Nou, gezellig. Dus dit is hem aan het worden. En ik wilde eigenlijk nog kijken of ik er handschoenen bij kan maken. En ik heb ook nog een muts. Die ga ik ook nog even opdoen. Oh ja, wat ik ook wel leuk vind. Deze kan je dus heel mooi ook gewoon zo naar beneden doen. En de kool kan lekker helemaal omhoog. Maar kan dus ook gewoon zo lekker onder je kin. Lekker warm. En de muts. Rapapa. Tadaa. Met een bolletje op mijn hoofd. Kijk, en die kan dan ook weer zo, als het heel koud is, dan kan die weer onder de hoodie. Nou kijk, als het nou echt heel koud is, dan zie je me niet meer. Zo. Ik ben winterklaar, jongens. Nou, ik ga nu gauw de video editen, ja? Ik ga gelijk eventjes gedag zeggen dan. Want dat is denk ik wel het makkelijkste. Ik wil je hartstikke bedanken weer voor het kijken. Ik hoop dat je er volgende week ook weer bij bent. Vergeet niet om je even te abonneren en deze video te liken. Want daar ben ik echt super blij mee. Jij steunt mijn kanaal daarmee. En het is toch wel weer een extra motivatie om nog harder mijn best te doen. En ervoor te zorgen dat je elke week weer een leuke video kan kijken. Nou, hey dan, doeg!